vooral de kameraadschap onderling, dat iedereen geaccepteerd wordt zoals hij of zij of die is. En natuurlijk een goede beuk uitdelen. Oh ja, absoluut. Dan gaan we naar roller derby. Ja, het bestaat inmiddels zo'n 15 jaar in Nederland, maar het is nog niet zo heel erg bekend. 11 verenigingen houden zich met deze toch wel ruige sport bezig in Nederland. En de Roadkill Rollers uit Nijmegen is daar één van. Roadkill! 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 Kill, kill, kill! Heb je veel blauwe plekken en dat soort dingen? Ik persoonlijk wel. Dat komt wel omdat ik een beetje lomp ben en heel erg snel blauwe plekken krijg. Met name krijg ik ze, je ziet hier nog een lichte op mijn arm. Techniek om überhaupt op je benen te blijven staan. Daar begint het mee bij deze onbekende sport. Ze proberen volop leden te werven. Roller derby is eigenlijk een sport op rolschaatsen, waarbij een jammer probeert punten te scoren door spelers van het andere team te passeren. We zijn nu de baan op. De baan bestaat uit deze blauwe lijnen, lichtblauw hier op de grond. Ze zijn speciaal aangelegd voor onze vereniging, zodat we onze sport hier kunnen spelen. Daar snap je natuurlijk weinig van, maar in het kort komt het erop neer dat de helmen met de ster erop ervoor moeten zorgen dat ze de 4 verdedigende mensen passeren. Voor iedere persoon die ze voorbij gaan, krijgt het team een punt. En dat gaat dan zo. Hoe klein het is, denk ik dat we een prima club hebben hier. Vooral de kameraadschap onderling, dat iedereen geaccepteerd wordt zoals hij of zij of die is. En natuurlijk een goede beuk uitdelen. Oh ja, absoluut.